Er binnen een soort miste kansen. En ik zal straks heel kort zeggen hoe dat nou net ooit op dat moment zoals we het besluiten hebben. Het besluit dat Holwert Ossee in de juwedijstige farm geen toegang vinden kan, kwam als een klap voor het dorp Holwert. Juist die jong waren de inwoners informeren. Bij het dwarsbelang gaat de blik, net zien steende het teleurstellende nijs, voor alweer richting de toekomst. Niks doen in dit gebied is geen optie. Er lijkt een prachtig plan. Het is nou wel duidelijk geworden dat zat het er in de basis lijkt dat dat net teruggaat. Maar wij willen wel graag terug uit dit gebied. Dus ik denk vooral ik met ons meegaan. Wil wij met ons om tafel om te zien waar we maar wel voor elkaar krijgen. Het grootste probleem voor de initiatiefnemers is dat niemand de verantwoordelijkheid dragen wil voor het kunstwerk in de Zeediek. Dus gaat de blik ook bij de stichting Holwert aan Zee vooruit. Nevens de initiatiefnemers is er namelijk genoeg uit het gebied te halen. Er binnen intussen ook meerdere ondernemers die te jaren risicodragend 40 miljoen euro investeren willen. Het viel voor u ook lastig. Je het stapje met het project Holwert aan Zee met een diktrobraak. En dan komt het al maar wat oors. Dat viel ongemakkelijk. Maar wij maken wel terug. En de opgaven die lezen er nou gewoon. En dan is het wel fijn als het uit de zeel viel dat er wel positieve energie op komt. Meestal hebben wel zin in. En dat helpt natuurlijk wel, want als een reactie is van ja, dit moet er zijn en wij leeuwen het net, ja, dan wordt het voor het gebied, net voor u. Dus ja, dat is een goede stimulans, denk ik. De gemeente Noord-Friesland, ja, die had die 5 miljoen nog steeds. Hij al even contact met de wethouder, die er bij Gleeks ook net wie, om te vragen van wat gaat de gemeente doen? Nee, dat kan ik net horen uitspreken, want dit is zafers. Want juist er wisten wij pas dat de stuurgroep de stekker uit het doen. Maar dit wordt wel een punt in de gemeente sowieso. Hoe de verdere financiering is op het stuit nog net eens zo duidelijk. Doch liep het plan Holwert aan Zee gewoon tussen schrapjes terug te zetten. Maar dan met een zwierdwetter in Stefan het zoutwetter binnenlitten. En wij zijn de 26 die scherp in de grond en de mat en getalst. En wat wij vooral uitstralen willen en aan willen. Wij hoeven net op nij te beginnen. Wij hoeven geen nij onderzoek te doen. We moeten dingen aanpassen. En dat vraagt net een soort tijd. Eind dit jaar hoopt de stichting Holwert aan Zee plan C in de steigers te hebben.